zijn we weer met Tonny's Vanilletip. Vandaag ga ik het vertellen over mijn leven over wereldmuziek. Wereldmuziek is heel breed. Dat is van Afrika tot Zuid-Amerika tot Egypte. Ja, Syrië wil ik niet zeggen, maar misschien door die ander ken je ook. Het is begonnen bij Masada. Misschien heb je ze toen op Pinkpop gezien. Ik hou ze al eerder, ik koos al eerder. Masada die houden de percussionist, de Neppy Neuer. Die nu trouwens nog immer percussie speelt en heel erg bekend is in Duitsland. Je hoort nu ook Masada met het nummer Zagueiro. Nog een leuke anekdote trouwens over Masada, wie die op Pinkpop stonden. Daar komen mensen een hoop tumult. Veer stond op het podium, ik werkte op Pinkpop. Een hoop tumult. Dan komen mensen de ganse troep Molukkers, die worden over het hek geklommen. Zonder te betalen met kettingen en zo gaat allemaal. Toen stonden die ineens voor de frontstage in Glen in het Damepark en houden ze van die hekken en er wordt één peurtje in. Op een gegeven moment moest je weer worden stage crew, zijn we naar onder gerend. Ik hou vooral van die klauwhamers bij ons, want die podiums worden toen nog met stegerpiepen en ingetummerd. Ik lag dat klauwhamer weg. Die zeggen, neem dat klauwhamer met de gek. Dus die stonden allemaal met die kettingen te draaien. Dus veer naar onder, voor dat hekje. Maar ja, goed, veer stonden aan deze kant van dat peurtje. De pers die stonden allemaal frontstage. En die Molukkers aan de achterkant, die wouden naar binnen. Ja. Op een gegeven moment ging dat peurtje op. Toen had een van ons zich een stegerpiep van 3 meter gepakt. De het, al die Molukkers, ene mannen, had die Molukkers naar achter geduwd. Voor hebben gauw dat hekje toegeduwd. Hangslot erop. En toen hadden ze gezien dat het volgens mij een hopeloze situatie was. En Masada daar waren boven gewoon door aan het spelen. Dat zocht het wel allemaal, maar dat stopte niet. Dat verrekte niet. Dat speelde gewoon door. En volgens mij was dat onder dit nummer. Hadden ze het afgesprongen onder zijn kerel. Nou ja, toen hebben ze zich verspreid onder het publiek en toen hebben ze Masada voor niks gezien. Maar goed, dat was dus Neppy Neuer en dat was een percussionist. Ja, ik stond er echt met de mond open te kijken wat hij allemaal voor een bijdrage aan de muziek leverde. Toen ben ik me daarin gewoon verdiept in percussionisten en dan komen ze al eens op salsa, dan komen ze op Zuid-Amerikaans, ja. Ik heb hier bijvoorbeeld, wat heb ik, salsa. Ik heb een steelband, ja, ook dit, gewoon de sfeer, de melodie. Hier Afrikaanse koto, nu is dit wel een commerciële. Ja, Celia Cruz, Ray Adalberto, soca, merengue, Duitse salsa, Celia Cruz alweer, ja natuurlijk. Dus je kent het zo gek niet bedenken, maar Neppy Neuer is het zo dat ik helemaal gek ben van wereldmuziek. Natuurlijk, trouwens, Zep Mustafa, wie heet er nu? Zep Mustamu, die wordt ook percussionist en die speelt nu ook nog immer. Volgens mij treedt Masada nog immer op. Ik laat een voorbeeld horen van Salsa Ray Barretto, het nummer met Soul Drummer. Salsa betekent saus, dat zult je hier heel duidelijk op de hoes. Hoe komt dit door? Dit komt doordat er een heleboel lui vroeger allemaal naar Amerika emigreerden, het beloofde land. En op een gegeven moment hadden die heel weinig werk of geen werk en dan gingen die allemaal muziek maken. Maar de house Amerikanen, de house Cubanen, de house Chinezen, de house weet ik, Afrikanen, vooral veel Afrikanen. En die gingen samen muziek maken, maar dat waren allemaal verschillende stilen doorheen. Daar houden ze nog geen naam voor. Dat hebben ze toen salsa genoemd. Dus in salsa muziek hoor ze Cubaanse son, hoor ze Afrikaanse, ja, allemaal stilen hoor ze erin. Soul Drummer is van Ray Barretto. Heb ik ook eens live gezien, het is ongelooflijk. De man die vult in Amerika alleen met zijn band LA Dodgers Stadium of New York, Yankee Stadium. Grote jongens zijn dat. Salsa is heel groot geworden, nog immer. Er zijn ontzettend veel dansscholen die deze stijl ons willen leren. Ik heb ook een keer geprobeerd om op salsa te gaan, maar dat heeft me binnen mijn relatie gekost. Dat beginnen van het aan. Ik doe het gewoon vanuit mijn hart, vanuit mijn ziel en lekker op de muziek bezig zijn. Zoals je weet, kent je als je een pleitje hebt, wat je een vrouw bij hebt, kent je dat melden hier bij het e-mailadres van TVL.
dan nodig ik very goed om in deze uitzending te komen. De heeft zich alweer aangemeld. Ik geloof dat ik nu de voordeurbel hoor. Ding dong! De volgende gast heeft plaatsgenomen. Mag ik je voorstellen, de heer Dino Pellison uit Wobach. Ja, hoor ik. Die heeft me gemaild en die heeft een collectie bij. Ja, dat kost je van de vraag. Dino, vertel eens, wat heb je bij? Hoe gaat dit over? Ja, laat ik toch even een pleetje. Zal ik een pleetje geven, Ton? Voor in de stemming te komen. Ja, precies. Ja. Zal ik ook vertellen? Ik heb totaal geen idee. Nee. Nou ja, goed, mijn ouders die hebben vroeger in Kroegenworpig en dat ook wel eens een duo optreden. Ja. Uit Hoensbroek. Betsy en Jo. Betsy en Jo, Ja. oké. En op een gegeven moment zo een singeltje van Betsy, beurs in de shoebox in de kroeg. En ja, misschien dat ze dan eens kan opzetten. Ik ga nu het komkommertje opzetten. Oké. Wacht even. Oh, daar hebben ze een knupje, daar word ik al bang voor. Ja, ik heb een knupje. Wacht even. Betsy en Jo, de kumper. Heb ze nog 45 toeren, baas? Ja, had ik ook, joh. Sorry. Betsy en Jo. Let op. Zo. Jij komt niet aan mijn komkommertje, jij blijft van mijn schijnboom af. Hallo. Ja. Wat is dit nou, man? Ja. Ik hoorde toen een kleine jongen, ik snapte het niet en ik keek er zo een beetje te lachen in die kroeg. En door de aankijk denk ik van, hé, nu ik het ouder ben, daar ben ik toch niet in verdiept. En ja, ik zie toch wel in Limburg diverse artiesten te zien die wat muziek voor volwassenen hebben gemaakt. Maar Betsy, je stond twee dames. Wij is nu Betsy en wij is Jo. Ja, volgens mij allebei niet. Oké. Maar Betsy staat achter de drums en Jo staat achter de accordeon. En die hebben ook van zo'n schunnige pleetjes gemaakt. En die kost je bij ook in de jukebox. En wordt de deks... Ja. En door de aankeer heb ik nog andere pleetjes, die zouden ook in de shoebox. Waar komen die vandaan, Betsy? Die zijn van gebroken, van ons ook. Nee. Ja. Ja. Wat heb ze... Oh nee, wat Ja. heb ze er weer mee? Die heb ik nog Annie Heuts, die is ook wel bekend. Die is van Maastricht, dat is Annie. Maar die is Noorderhang is die onder de naam Zwarte Lola. Och, daar heb ik wat van gehoord. Ja, ik ben Lola, Zwarte Lola uit de striptease-stem. Dat is die. Dat is die, ja. Wat heb ze nog meer? Johnny Blanco heb ik ook. Uit Maastricht, maar daar altijd... Ja, Ja, Johnny Blanco. wacht even, nee, hier dit bekende... Op de friethof, op een bank, dat wat die chique liedjes. Ja. Wat Maar dat ja, dan? Johnny Sex had ook nog gezongen. Had er ook een pleetjes van gemaakt. Waarom deden die dat dan? En hij had er zelfs nog een duo gevormd. En toen heette het de Lexi en Sexy. Oh, daar op de kamer, Oh, ja, door ja, de ja. steekkamer. Goed, Ja. maar ja. Nee, dat meent ze niet. Ja. En zouden die ook bij in de jukebox? Ook bij ons in de shoebox, ja. En worden die deks aangevallen? Ja, nou, die moeten wel eens gedrukt, maar volgens mij kwam man er net zo blij met. Het was maar even een tietje en dan Maar gaan we ze ook wel kochten goed. die of kochten Nee, ik kocht die niet, gewoon even klein. Wij kochten die Volgens dan. mij kreeg ze die van sommige klanten. Denk ik. Echt waar? Ja. Nee, wat heb ze nog meer? Oh, wacht, zal ik nog eens in een opzetten? Welke wil ze dat ik nog... Deze is afgelopen. Ja, Zal ik... wil ze echt nog in de gondrijden? Ja, ik vind dat leuk. Ik hoor het voor het eerst, man. Ik heb nooit geweten dat er zo'n wereld was. Waarom denken die dat? Er wordt schaal mee te verdienen. Ja, nou, dit is een tragisch verhaal van Annie Heuts. Die is, heb ik begrepen, die zat bij het label van Johnny Hoes. Ja? En die had toen een zijlabel, dat noemden ze OJ. Moet ik deze even opzetten? Ja, toch maar. Dat ze kent voor Annie te steunen, want er wordt een zielig verhaal voor het zeggen. Ja, nou, haar dochter had polio en op een gegeven moment moet ze toch als volkszangeres zou ze niet gewoon in de bak komen om geld te genereren, zal ik maar zeggen. Oei. En uiteindelijk had hij met Johnny Hoes daarover gehad en is onder de naam Zwarte Lola van die pikante plaatjes gewoon maken, want haar dochter die had polio en er moet toch wat geld naar binnen geschoven worden. We hebben nu over jaren 70, 80. Eigenlijk eerder 70, hoe in dat soort artiesten. Ik vind het leuk niet. Ja? Het leuk niet. Ja? Ze ook een titel kennen zie je. Volgens mij heb ik ook nog gehad met Loog. Ik vind het gat niet meer. Ja, nou, maar ik heb nu op zo'n, dus van Annie Heuts. Ja. Dat ene slippertje. Het ene slippertje. Ja. Ik je wel Oh. vergeven.
En wordt het allemaal in het Hollands of tegen die dat ook in het plat? Nee, allemaal in het Hollands. Ik heb het in het plat niet tegen, ben ik niets tegengekomen. En wat had ze hier Ja, nog? dit overtreft eigenlijk alles, moet ik wel Welke? zeggen. Dit was er door in de rechterhand is. Vind ik echt funzig, moet ik zeggen. Het moet voor Ja, de ja, kijkers ja. onder 18, schik die kinger naar bed. Maar dat is ook meer door een seksblad ingegeven toen, want die Candy, dat was een bekend seksblad. En de hoofdredacteur van de Candy, Pierre Mulleners, die heeft ook onder zijn eigen naam dit soort platen gemaakt. Maar wie komt zo aan die collectie? Ben ze daar dicht daarna pas in gaan verdiepen of heb ze het allemaal ook Nee, door nooit. Het is eigenlijk ook een vergeten genre. Ik hoorde wel eens met die over, maar geen minst. Ik heb er net zo gek, maar ik toe met. Nooit van gehuurd, dus ik heb ook zo gek van ik. Denk ik. Maar vindt ze die pleitjes nu nog wel eens? Ja. Dus toen heb je een ganse koffer vol met dit soort... Ja, niet gans. Niet gans. Nee, ik heb er nog andere muziek gelukkig. Oh ja. Ja. Ja, Lu, ja, ik wist het niet, het is voor mij een nieuwe wereld, maar heb je hier nog aan toe te voegen, of kent je ook nog van deze artiesten pleitjes of verhalen herinneren? Geef ze alsjeblieft aan ons door, mail ze ons en dan, dan nodig ik goed voor de uitzending en misschien dat ik ook in contact ben met Dino, dat je de collectie kent uitbreiden. Ja. Of misschien een duo vormen binnen, dat het genre dat er weer, dat er weer werk voor is voor dit soort platen. Ik wil er ook afstand voor duwen, voor een liefhebber wil ik dat wel doen. Allee. Ik ben zelf een beetje verzameld. Maar, Echt hoor? Ja. Ik draai dat toes niet, hè. Nee, maar Wally gaan Limburg ermee. Nee. Hey, ja, Dino, Ja. ik vind het erg bijzonder. Oké. Je moet hem voelen, hij is lang, dun en lekker. Wat nou? Oh, wat een lange. Ja, dit is toch niet meer normaal. Dino, dit wordt nu voor mij. Ja. Ik vond het chic. Oké. Heerlijk bedankt Ja. voor die komst. Ja, fijn dat ik mag komen. Ik laat deze gewoon doorlopen, Ja. want ik... Is goed, ik pak er een theetje. ja, pakte ik een tas Ja. thee. Oh, nu is het ook afgelopen.